got the fire and the fury. Op zondag 9 december treden Roelofs en Van Bommel op in de Mariakapel in Holthuis. Gospel, New Orleans en alles wat daaraan verwant is, met soms een jazzy benadering en soms zelfs rootsy feestmuziek, komt voorbij. Het wordt een middag met diversiteit. De muzikale tweelingbroers Sander en Arnoud Brinks van het muziekduo Tangerine delen nog altijd dezelfde tourbus en staan zij aan zij op het podium. Het broederschap klinkt door in hun nieuwste theatertour en op hun nieuwste album. Tangerine is niet langer alleen maar een folkband, want de gitaren eisen meer spreektijd in hun muziekshow Uiteen. Het carillon van de Grote Kerk in Venray, bestaande uit 50 klokken, geldt als een van de mooist klinkende carillons in Europa. Zondag 15 december tussen 3 en 4 uur zal Beyer Dia Rosemarie Seuntiens een bespeling verzorgen. Bent u in het centrum rond die tijd, dan weet u waar de muziek vandaan komt en wellicht herkent u diverse melodieën. Na Bali, Oostenrijk en New York is het tijd voor een cruise naar Venray. De dames van Opvliegers komen weer terug met de voorstelling Trossen los. De echte vriendinnencomedy over de fase waar vrouwen het meestal liever niet over willen hebben, maar waar toch onbedaarlijk om gelachen kan worden. Het inmiddels traditionele en hooggewaardeerde eindejaarsconcert, uitgevoerd door het Venrays Mannenkoor, zal op zaterdag 15 december plaatsvinden in de Schouwburg. Dit jaar komen in samenwerking met het bekende Venrayse orkest Flavor Golden Oldies en Evergreens voorbij met natuurlijk zoals altijd na de pauze muzikale kerstversieringen om u in de juiste kerstsfeer te brengen. Dit concert is te zien op Pela Maas TV. Deel 1 op kerstavond vanaf 7 uur 's avonds, deel 2 op eerste kerstdag vanaf 8 uur 's avonds. Beide uitzendingen worden ieder uur herhaald. Het sprookjesballet De Notenkraker komt met live orkestmuziek van Tchaikovsky naar de Schouwburg. De Notenkraker vertelt het verhaal van het meisje Clara en de betoverende notenkrakerpop. De prachtige klassieke uitvoering verovert de harten van jong en oud. En de prachtige muziek, dansers en het decor maken het ballet tot een magisch kerstfeest voor de hele familie. Op 30 december zal de binnenstad van Venray worden overgenomen door diverse bands. Van de 60s tot Nederlandstalig en van pop tot classic rock. Per locatie spelen bands meerdere sets, zodat iedereen kan gaan genieten van favoriete tributes. De ultieme roaster komt naar Venray. Je kent hem van de Roast of Gordon, Dit Was Het Nieuws en nu is het tijd van monsters. We hebben het over Peter Pannenkoek. Slim, gevaarlijk en ontwapenend. Een jonge, sprankelende cabaretier die dit seizoen juichend kan worden binnengehaald.